Omdat het echt dit jaar 2,5 eeuw geleden is. Willem Bartel, groot kunstschilder, hè, portretteur van koning Willem I. Hangt in Museum de Fundatie in Zwolle. Die is hier geboren, is een van ons. En achter is hier een straat naar hem genoemd, maar verder kent bijna niemand hem. En toen zei Augustinus Schaar, dat jaar, 2018, dan moet Willem Bartel in het zonnetje staan. Want dan wordt hij dus 250 jaar. En we gedenken vandaag 250 jaar Willem Bartel, 250 jaar die zoon, dat gezicht van de streek. En wij willen hem eren. Hij zal ook in de kerk aanwezig zijn. En de raad gaat bij hem op visite en gaat daar vergaderen. Ja, nou Rie had het eens betocht. En die zei dat moet je barren. En nou, je hebt zo'n prachtige kerk, zo'n mooi kern van het dorp. Dat ken nergens als in het kerken. Nou ja, en dan om het cachet te gaan, om het wat fleur te gaan, hebben we de kleren aan die het uit die tijd. Om en nabij. Veel welkom, we showen hem graag. Op dit moment gaat de stadsomroeper door Augustinus Schaar. Nou, ik heb net even een blik buiten geworpen. Het wordt behoorlijk druk in de kerk. En dan gaan we in optocht daar naartoe. Ik meende dat er ook muziek aanwezig was, of in ieder geval muziek in de kerk. Dus het is duidelijk wel heel feestelijk. In de kerk zullen een aantal dingen over het verleden gezegd worden. Ik zal het een en ander vertellen, de burgemeester zal het een en ander vertellen. En dan, ik schat dat we nog tegen 1:08 zijn, dan wordt de vergadering geopend. Ja, ik zal een perkamentachtig document uitrollen en daar staat dan de tekst op. Er komt een banier, die zal het hele hier hangen hier in Stiensgeer en we zullen vlaggen uitrekken, dus er is een soort aandacht voor. Dus Jim, hoop je ook het publiek van Culturele Haatstad Ljout een beetje hier naar Stiensgeer te krijgen? Zeker, Stiensgeer is het centrum van Europa, hè, in dit hier, als dorp zijnde.